Dag Aisje, tot vanavond. Er zitten, er staat voor nog een paaltje. Ik heb het gezien. Een hele goede morgen. We zijn wakker geworden. Jullie flink geslapen. Jullie heeft heel flink geslapen. Niet wakker geworden. Nee, ah, ja, maar morgen maar. We zijn gisteravond ook heel laat teruggekomen. Disneyland. Want we zijn gaan eten bij het Disneyland Hotel, bij de Royal Banquet. En het was weer super lekker. Ik vind dat raar dat mensen dat niet... Ik lees soms rare dingen erover, dat mensen toch niet zo tevreden zijn. Voor de prijs die ze betalen, staat er dan ook bij. Maar dan denk ik, ja, het is duur. Het kost 100 euro per... kreeft, kaviaar. Ja, voilà, en dat is het. Hè. Als je chic hers gaat gaan uiteten, buiten de Disneyparken, dan betaal je ook gemakkelijk 100 euro per persoon. Zeker als je gaat wagen aan oesters, kreeft, kaviaar. Allee, hele chique fine dining. Lekker eten ook nog eens bovendien. Dat is hier mooi, hè? Ja, dan betaal je ook veel centen. Dus en bovendien krijg je er ook nog eens gratis de... Allee, gratis. Krijg je ze ook nog eens erbij, hè? Mickey en alles en alle figuren die nog eens aan je tafel komen. En natuurlijk ook de setting, de locatie. Hè? Je zit in het hartje van Disneyland. Met uitzicht als je geluk hebt, als je een tafeltje krijgt zoals wij gisteren aan het raam. Yes. Met nog eens vuurwerkzicht als je s'avonds daar een tafel hebt. Dus eigenlijk als je alles bij elkaar optelt, is dat best goedkoop hoor. Ik ben zo enthousiast van, je zou denken dat het eigenlijk een samenwerking is, maar deze trouwens niet, hebben het zelf betaald. Het is zo. Ja. Nu, als nu gaan we iets doen wat we nog nooit eerder gedaan hebben. In al die jaren zijn we nog nooit langs de officiële tolpoort gereden om ook parking te betalen. Ik heb als kind wel altijd gedaan. Ik vond dat wel heel bijzonder. Dus nu gaan wij gewoon gaan parkeren op de officiële parking en dan zie je zo die bogen arriveren. Ja. Ik vind dat wel heel mooi. Er is niks mis mee met het openbaar vervoer naar Disney te komen, want dat hebben we eigenlijk ook altijd al gedaan. Maar nu dachten we van, we willen het toch eens beleven. We willen een keer staan op de hoofdparking en dan kijken hoe dat er allemaal nog een keer uitziet. Ja, inderdaad, als kind ben je daar ook nog geweest. Krijg je dat ook nog. Dat is ook een hele mooie entree. Ja. We gaan er naartoe. Het is hier nog rustig, hè? Ja, hè? Joehoe! Ga een beetje muziek bijzetten, hè? Is goed. Een mini! Ja. Bonjour! Het is zelfs niet eens bij een persoon, het is gewoon aan een machine. Ja. Ja, jongens. Ik heb jouw poortje. Ja, wat is papa allemaal een toontje. Ja, Mickey staat daar. Wij staan nu bij Minnie. Is het gelukt? Ja, ik denk het wel. Ik denk het nog niet. Zo. Zo, we zijn binnen. Maar als iedereen hier zo lang hier gaat sukkelen, dan is de file van hier tot en met in Parijs centrum. Ja, Pinocchio staat hier op het schermpje. Ja, joehoe. Kijk, de entree is nog altijd zoals vroeger, maar trouwens veel verkeersdrempels. Tentjes. Zo tentjes met daar intussen zo loopbanden. Ja, zo herinner ik het mij nog als kind zo. Ja. Ja. Ja, leuk. Pinocchio. Ja, maar we moeten nog even nog rijden. We mogen bijna helemaal van voor, want hier is 17 en we rijden nog, hè? Ja, we gaan bijna niet op die loopbanden gaan lopen, denk ik. Oh. Nee. Kunnen we niet gewoon daar parkeren? Nee, het zijn hier lintjes. Ah ja. Oh. Oh. Bonjour. Bonjour. Wauw. Ja. Dat is al de eerste attractie, hè, jongens. Yeah. Wauw, mooie oren van Mickey. Ja, maar hij heeft mini-oren. Zijn heel mooi, hè? En we zijn een van de eerste gasten in het Disneyland Park. Ik zeg wel de eerste, dat is niet helemaal waar. Want als je hier als in een hotel komt, dan mag je al een uurtje vroeger binnen. En wij zijn dus nu op gewone parkgast. Dus dan zijn we toch wel een uurtje achter de hotelgasten. Maar ja, dat mag niet. Halloween begint hier stilletjes bij een beetje het thema te worden. Dat rijdt. Kijk eens daarboven. Mickey! Draai maar. Hij zegt goedemorgen iedereen.
Hij zwaait naar jou, hè, Jules? Hij is zo blij om jou weer te zien, zegt hij. Jij ook? Hé, hey, dat is al even geleden dat ik dit nog gezien heb. Het trammetje met het paard. Dat was het vorige bezoek, was dat hier niet? Nee. Leuk? Wauw. En we lopen door Main Street USA, die zich klaarmaakt voor Halloween. Hierboven hangen hele mooie kransen met lampionnetjes en zo erin. Joehoe. Leuk, hè? Ze zijn hier aan het werken aan het bruggetje. De tegels komen los aan de onderkant. Er is een heel dringende renovatie nodig. Hierboven het kasteel en wij lopen er onderdoor. Het is Fantasyland achter het kasteel van Doornroosje. Het themagedeelte met de meeste attracties. Hier heb je de Dark Ride van Pinocchio, Sneeuwwitje, Peter Pan, maar die is momenteel niet open. De theekopjes. Dan heb je ook nog It's a Small World hier. Enfin, jij hebt hier heel wat attracties om te doen. Genoeg om plezier te maken. En waar zullen wij mee starten? Met Pinocchio? Ja? Oké. En we gaan binnen bij Stromboli. Ja. Het is weer een leuk bezoekje aan Pinocchio. En nu gaan we op het paardje rijden. Hè? Je moet je goed vasthouden, zeggen. Ziet al die paardjes hier eens gaan. Leuk, hè? Hey. Hi, paardje. Je hebt pas echt het gevoel dat je in Disneyland bent als je aan het vliegen bent in een olifant. Hey. Daar zijn ze, hè? Heel grappig, wanneer je dit doolhof binnenwandelt, staat er in het groot niet roken met zo'n een ding. En dat zit deze hier te doen. Lekker. Een beetje te roken. Mooie animatronic eigenlijk, hè? Hebben we het kasteel gevonden, hè? Deze attractie, de bootjesattractie, heeft een paar nieuwe scènes erbij. Wat zien we hier? Hier zien we de dwergen, daar van boven. Die werken in de mijn. Het huisje van Sneeuwwitje ook nog. Hier is een nieuwe scène van Winnie de Pooh. Als je goed kijkt, zie je Winnie de Pooh daar liggen. Ja, een tijgertje er bovenop. En ook deze scène is nieuw. Daar in de lucht, het kasteel van Elsa. En hier, Olaf. Anna en Elsa. Anna en Elsa. De village van Pelle. Ik zie nu dat ik daar straks heb, want daar heb je nog een pintelzare toren. Had je die nog niet gezien? Nee. En de laatste scène die nieuw is toegevoegd, het vliegende huis van Up. Zie je het? Het vliegt, chill. Het huis vliegt door die ballonnen. Het is trouwens niet het enigste wat vernieuwd is, maar ook het boek is volledig geüpdate. Dat was een beetje in een slechte toestand en ziet er nu piekfijn uit. Mooi gedaan. En de sponsor hier van onder is mooi verwerkt in de blokken. Maar ja.
stukje dans van een parade die hier meerdere keren per dag eventjes voorbij gaat. Het is natuurlijk niet te grote stars of parade, maar is zeker wel mooi. We laten eventjes het Disneyland Park achter ons. En we gaan richting de Walt Disney Studios. Het heet nu nog Walt Disney Studios, maar ze hebben aangekondigd dat er dus een nieuwe naam komt voor dit park. Dat is Adventure World, Disney Adventure World. En dat heeft natuurlijk te maken met het grote meer dat ze aan het aanleggen zijn. Met ook themadeeltes. Ja, dat heb ik ooit al gezien. Mooi, hè? De staf. Ja. En vroeger was het zo dat er hier, rond die staf, hier beneden, tegeltjes te vinden waren. Die kon je in de eerste jaren dat het park open was, kon je hier kopen. Kon je naam erop laten zetten. En de tegels werden uiteindelijk hier gelegd. Rondom dus de staf, maar ook rondom het Disneyland Hotel. En zo kon je dus eigenlijk naar beneden kijken als je daar liep. En kon je telkens maar weer andere familienamen, bekende sterren of gewoon mensen die dus een tegel hadden gekocht. Die geld op je laden. Ja, dat kostte toen eigenlijk niet zo heel veel. Dat viel eigenlijk wel mee. Maar je wist wel bij aankoop dat ze niet voor eeuwig gingen blijven liggen. Dus je wist eigenlijk zelf niet eens hoe lang. Maar ze zijn uiteindelijk langer blijven liggen dan dat iedereen ooit gedacht had. Dus dat is eigenlijk wel heel erg bijzonder en dat was iets speciaals. Maar het is er niet meer. Het is nu echt wel helemaal verleden tijd. En zo maakt het park steeds maar meer historie en geschiedenis. Ja, het is intussen al meer dan 30 jaar natuurlijk. En dan mag er ook al een keer wel het een en het ander veranderen. Nieuwe dingen bijkomen. En ik ben heel erg benieuwd naar wat de studio's, of dus binnenkort Disney Adventure World, te bieden heeft. Ja, daar kijk ik enorm naar uit. Momenteel is het nu niet dat je daar echt op een super grote bouwwerf loopt. Er zijn mooie walls rondgetrokken, rond al die constructies. Dus je kan het park nog steeds bezoeken. En dat gaan we nu nog eventjes doen. Ik wil nog graag de Tower of Terror doen. Jules is aan het slapen nu, dus dan kan ik de Tower of Terror nog doen. Ik ben heel blij dat ik de Tower of Terror weer heb kunnen doen. Ik denk dat we met de vernieuwing van de Tower of Terror... Allee, sinds de laatste keer dat ik hem heb gedaan, is er een nieuwe versie. Dus een nieuw ritssysteem. Denk ik wel dat we de meest sensationele Tower of Terror hebben in Parijs. In vergelijking met alle andere towers die ik gedaan heb, was deze zeer sensationeel. Je wist niet wanneer dat je omhoog ging, omlaag ging. En vooral ook ja, de scènes tussendoor, die verrasten mij ook wel. Want het is toch wat aangepast sinds... als je hem al lang niet meer gedaan hebt, is het wel eens de moeite om eens te gaan proberen. Jij kent, die weet dat ik een fonteinenman ben. En hier op het pleintje, bij de entree van het Studios Park, staat een hele mooie fontein. Hè? Het is uit de film Fantasia. Twee bezems die de emmers vasthouden. En Mickey in zijn magier outfit. Zoals Jules ook een hoedje aan heeft. Hè? Ook met zijn goochelgoed erop. Hè? Ja, jouw tovenaarshoed staat ook op je hoofd, hè Jules? Ja. Het is ook zo'n hoed aan. Hè? Het is een mooi plein hier. Hè? En deze studio wordt momenteel ook omgebouwd. Naar... blijft wel een studio, maar ze gaan het er hier een world premiere van maken. Daar ga je volgens mij dan het oude Hollywood binnenstappen. Het Hollywood dat nooit geweest is, vol glamour en glitter. En meemaken wat je zou kunnen meemaken op zo'n wereldpremière. En binnen zal dan waarschijnlijk wel zal er een bepaald Hollywood sfeertje worden gezet. Die misschien ook wel aanwezig was op de premières van al die films die er zijn geweest vroeger natuurlijk. En zo dat sfeertje gezet worden. Ik vind dat wel leuk eigenlijk. Ik vind een filmsfeer altijd wel heel erg leuk. Dat Hollywood sfeertje zo eigenlijk van die jaren. Ook al is dat er nooit echt geweest in Hollywood. Ik vind dat wel iets hebben. Dat heeft iets fantasievol eigenlijk ook. Hè. We zijn al in Hollywood geweest. En dat is niet zo fantasievol als zoals je dat hier allemaal te zien krijgt. In ieder geval. We gaan weer parkhoppen. Dat kan hier gewoon. De parken liggen hier echt vlak naast elkaar. Als je hier de studio's hebt, slechts 5 minuten wandelen naar het Disneyland Park. En dat maakt natuurlijk dat je heel snel van het ene naar het andere kan gaan. Heb je nog iets op je bucketlist? Wil je nog iets doen? Yes, Pirates en Haunted Mansion. En eigenlijk een Dole Whip eten. Maar de Dole Whip kraam is... helaas gesloten, vandaag gaan we daar straks in zien. Dus ik heb nog iets op mijn bucketlist. Ja? Ik wil nog graag Buzz Lightyear doen. Ah ja, 36.700.
Maar bij jou? Ik had maar iets van een 5000, maar mijn pistooltje was... Ja. Jawel, er scheelt iets met mijn pistooltje. Oh, Sylvie had iets van een 3000 en zoveel trouwens. Amai, dat is ook flink. Ja. Ja, heeft hij goed gedaan. Voor zijn eerste keer... Nee, er marcheerde iets niet. Ja. Dat kan ook weer, hè. Ja, ja. Ik denk dat het aan jou is aan hebben gelegen. Ja, amai, dan heb jij toch wel een gigascore. Ik denk dat mijn punten aan jou zijn gegaan. Ah, dat zal dat zijn. Dat komt er bij een heel erg goede team zijn, hè. Ja, waarschijnlijk. Zon. Kijk. Zit het al in je hoofd? Ja. Ik zal een oorwurm. Yo ho, yo ho, the pirates are fun. Afsluiten doe ik het liefst in Discoveryland. Zeker als het donker begint te worden en de lichtjes hier aangaan. Is dat hier het mooiste themagedeelte van het park, wat mij betreft. Zalig. En zo gaan we ook onze dag hier besluiten. Joey en ik zijn moe, Jules ook. Ik weet, er is hier nog een fantastisch avondspektakel, maar zoals je misschien wel weet, zijn we hier 2 maanden geleden ook geweest. En hebben we het ook gezien. En het is super mooi, maar het kan niet meer. De pijp is op, we zijn moe, maar voldaan. Het was een hele leuke dag. Hè? En morgen zijn we weer met een nieuwe video. Tot morgen! Tot morgen.